Aan het begin van de vorige eeuw was Brunsum nog maar een klein dorpje waar de bewoners vooral leefden van de landbouw. Maar daar kwam verandering in door de steenkolenmijnen. De staatsmijnen Emma en Hendrik gingen de geschiedenis van Brunsum bepalen. Een moderne plaats dus, Brunsum. Dat zie je ook aan de Gregoriuskerk. Omdat door de sterke toename van het aantal inwoners de behoefte groeide aan een grote kerk, werd deze kerk gebouwd met losstaande toren. Ontworpen door de Duitse architect Gottfried Böhm. Het bouwproject aan het Kouteveld is onderdeel van het masterplan Centrum Brunsum. En daarachter ook nieuwbouw, de Brede School Centrum Brunsum. Met daarin 2 basisscholen, een peuterspeelzaalwerk, buitenschoolse opvang en een kinderdagverblijf. Plus nog eens 2 gymzalen. 100 jaar geleden, in 1917, kwamen hier de eerste kolen omhoog op het terrein van de staatsmijn Hendrik. 50 jaar geleden sloot de mijn en werd het een hoofdkwartier van de NAVO, de Afcent. Nu heet het Joint Force Command Brunsum. Na de mijnen heeft de NAVO de afgelopen halve eeuw in belangrijke mate bijgedragen aan de groei en bloei van Brunsum. En met de toerisme-industrie kan Brunsum een nieuwe welvaartsbron aanboren, als de plannen tenminste doorgaan. Want dan komt in dit gebied Nature Wonderworld, een giga-attractiepark in verschillende groeves. Je kunt je hier al een voorstelling maken van een van die attracties, de Grand Canyon. Deze groeve is nog steeds in bedrijf in de oude mijnsteenberg van de Hendrik. En als het allemaal doorgaat, dan zal deze weg de honderdduizenden toeristen naar het park moeten brengen. De buitenring Parkstad, die nu wordt aangelegd. Hier de bocht om bedrijventerreinen Bouwberg en Haafland heen. En met het viaduct over de Schinvelderstraat. En dan loopt hij verder langs de wijken Kling, Op de Vos en Treebeek. Rechts van de nieuwe weg nog een stukje landelijk gebied dat net nog binnen de gemeentegrens van Brunsum valt. Oud-Merkelbeek. De buitenring vervolgt zijn weg langs Mariarade en zal enkele kilometers verderop aansluiten op de A76 bij Nut. Maar wij houden het vandaag hier voor gezien.